Meneer Blok, wat neemt u mee naar Den Haag? Ik heb het natuurlijk vandaag heel goed gehoord en gezien hoe groot de zorgen van de mensen zijn. En daarom vind ik ook van groot belang dat ik zelf ook aan mensen uit kan leggen wat nog wel mogelijk is binnen de wetgeving en wat niet. Ja, er is niet veel mogelijk, liet u weten. Nee, en daar wil ik dus ook eerlijk in zijn dat op het moment dat een vergunning wordt aangevraagd, er een hele procedure start waarbij alle veiligheidsrisico's in kaart worden gebracht voor het Waddengebied, voor de gezondheid. Uit die procedure, een heleboel onderzoeken is gekomen dat die gevaren er niet zijn. Bovendien hebben we met elkaar afgesproken dat de hand aan de kraan wordt gehouden. Dat mocht er toch onverwachte effecten zijn, dat je dus de gaswinning weer kan beëindigen. En dat betekent dat ik als minister ook geen mogelijkheid heb om dan te zeggen, u krijgt de vergunning. Het is heel formeel natuurlijk wat u zegt, maar er is afgelopen zaterdag hier een heel groot protest geweest. Nu staan er mensen buiten, ze bestoken u eigenlijk ook met hun emoties. Wat doet dat u? Dat raakt me zeker, maar daarom ben ik hier ook. Maar dat verplicht me ook om wel het eerlijke antwoord te geven. U zegt dat is heel formeel. We hebben in Nederland wetten waar iedereen en ook een minister zich aan moet houden. En dan moet ik dus ook eerlijk antwoorden. We hebben alle zorgen die ik ook heel goed begrijp. De Waddenzee is mij ook lief. Die hebben heel goed getoetst en laten onderzoeken. Maar nu het antwoord van al die onderzoeken is, we zien geen risico's. En we daarbovenop zeggen, we houden de hand aan de kraan van als er toch onverwachte ontwikkelingen zijn. Moet ik ook eerlijk zijn, dan is de uitkomst van zo'n aanvraag dat die niet geweigerd kan worden. Nee, nu heeft u over de gaswinning gesproken. U heeft ook met de provincie gesproken over de stroomkabel bij Schiermonnikoog. De provincie heeft een heel dringend beroep op u gedaan om daar nog eens goed naar te kijken. Wat gaat u daarmee doen? Dat had ik al beloofd. Ik was vorige week op Schiermonnikoog en daar onderzoeken we op dit moment of het mogelijk is om een traject te kiezen wat buiten het eiland omgaat. De uitslag van het onderzoek heb ik nog niet. Ik heb ook op Schiermonnikoog aangegeven, als het buiten het eiland om kan, is dat natuurlijk de keuze die mij ook lief zou zijn. Maar daar heb ik echt het onderzoek voor nodig. Ja, u zegt de Waddenzee is mij lief. Hoe lief is de Waddenzee u echt? Zo lief dat we heel zorgvuldig toetsen of er geen schade ontstaat aan de Waddenzee. Ja. En daar bent u van overtuigd dat dat niet het geval is? We hebben die onderzoeken zorgvuldig laten doen. Daar heb ik ook geen invloed op. Ik moet het doen met de uitkomst daarvan. Die uitkomst geeft aan dat die zorgen er niet hoeven te zijn. We hebben daarbovenop het hand aan de kraan principe. Dus als er toch onverwachte ontwikkelingen zijn, draaien we de kraan weer dicht. Dus dat geeft mij inderdaad de geruststelling dat we verantwoord met de Waddenzee omgaan. Ja. Is er een andere optie of überhaupt niet? Hier is er, als er niets nieuws naar voren komt in de nu resterende procedure, en mensen kunnen hun visie nog geven, wil ik gewoon eerlijk zijn, is er geen andere optie.